Nog 5 wedstrijden te gaan, de 16e plek. Overleven ten koste van alles, las ik ergens. Hoe doe je dat? Ja, je niet verschuilen en voor elke meter trachten te werken en te gaan. Dat is het enige remedie, zeker als je tegen een sterke tegenstander speelt. Komt er ook wel tactiek bij kijken, maar vaak wordt er ook met een bepaalde beleving kan je ook resultaten halen. Ja, en dat is met name met het oog op vorige week gericht, misschien wel dubbel en dwars waar vandaag. Ja, zonder meer. Ik zei ook tegen de jongens, het is niet alleen in de thuiswedstrijden, want de week daarvoor was het prima tegen zeg maar PSV. En als je daarna zo ver wegvalt tegen Twente, ja, dat kan gewoon niet. Hey, hoe kan dat dan in jouw ogen? Ja, je gaat je niet verschuilen achter de jongens die je niet hebt. Hè. Er is wel een wijziging tot stand gekomen in die wedstrijd. Maar ik vind dat je... Geen de Moerje bedoel je? Nou ja, geen de Moerje, geen Donald, geen Joem. Daar heb je mee te maken. Maar tegelijkertijd, die andere jongens moeten ook weten waarom het draait. En dan moet je gewoon zorgen dat je er alles aan doet. En in die wedstrijd was dat niet. Heb je nou nog een soort laatste strook in gedachten of een soort laatste ding wat je vast kan pakken om er rechtstreeks in te blijven, om die na-competitie te ontlopen? Of ben je je gewoon al eigenlijk stiekem een beetje daarmee aan het bezighouden? Nee. Nee, ik ben wel realistisch, maar ik hou me niet bezig met de na-competitie. Ik kijk zolang het nog kan naar boven welke concurrenten zijn dichtbij je en elke wedstrijd die er nu is. Dat is heel clichématig. Nou, dan ga je kijken naar trachten met de groep wat wederom de vastigheid en zeg maar ook de rust te bewaren. Dus op tijd aan te geven hoe we gaan spelen, met wie we gaan spelen. En ja, dat moet je met elkaar kunnen doen. En als er dan feedback komt, nou, dan zijn die afspraken in ieder geval duidelijk. De uitvoering is een ander verhaal. Ik denk dat je zo elke wedstrijd moet gaan beleven. Ja, want er zijn nog 15 punten te halen. Je hebt er nu 26, de concurrentie heeft er 30. Hoeveel moet je er in gedachten halen om erin te blijven rechtstreeks? 9 of zo van de 15? Nou, dat is moeilijk aan te geven. Ik denk dat het dit jaar lastig te bedenken is. Voorheen zijn we altijd 32, 33, maar ja, dat weet ik niet. Hangt er ook vanaf hoe dichtbij die anderen blijven, simpel gezegd. En, ja, wij moeten er alles aan doen. Dit is weer een topploeg die we tegenkrijgen. Nou goed, meestal spelen we wel redelijk tegen die topploegen. Maar het wordt natuurlijk met de week lastiger. En dan komt er ook een andere druk bij kijken. Daarom is het belangrijk, denk ik, voor de jongens. Nou, dat je ook heel duidelijk blijft. En ook duidelijk wil aangeven van oké, dit zijn onze kwaliteiten. Ongeacht of Vitesse is, zo moeten we het de volgende keer ook blijven brengen. Je hebt over het krachtmens, het beest, de mastodont, Boni gezegd. Desnoods klimmen we in zijn nek. Wie gaat er in zijn nek klimmen? Nou, ik zag dat Vrede net in de gang bezig was. Die is iets groter. En, maar niet zo snel meer, heb ik het idee. Nee, maar daarom hebben we zo neergezet dat hij hem op zou vangen. Nee, ja, je kan er heel lang over praten. Ik denk dat er nog niet één team een antwoord heeft gehad op deze jongen. Maar ik vind, dat doe je de rest ook tekort. Ik vind Vitesse is gewoon een heel sterk team. En daar zitten ook specifieke kwaliteiten in. Nou, daarom zijn zij ook een van de medekandidaten. En als je dan ook nog zo'n speler voorin hebt staan, die als hij slecht speelt 2 keer scoort. Ja, dat zou bij ons niet gebeuren. Als wij slecht spelen, dan scoort meestal de tegenstander. Ben je wel jaloers? Bedoel je privé of nu? Nee, gewoon op zo'n team, op zo'n Boni bijvoorbeeld. Nou ja, je hebt alle energie nodig voor je eigen team. En je zit ook wel eens te genieten hoe die de goals maakt. Ja, de vorige keer scoorde hij niet tegen ons, zeg maar uit. Maar was het een andere speler, dat zegt genoeg. Maar het is fantastisch wat hij laat zien. En wij moeten er alles aan doen om natuurlijk zelf ook te scoren. Dankjewel. Veel plezier.